gestart in verband met de voorspelde hitte. Dus we hopen rond 1 uur alles afgerond te hebben, zodat we allen voor de warmte thuis kunnen zijn. We zullen om 7:15 beginnen met de veulenkeuring in baan 1. En om 8 uur zal in baan 3 de 3-jarige gekeurd gaan worden. En dan in baan 2 zal om 8:30 de rest van de rubrieken gekeurd worden. De kampioenskeuring van de veulens zal aansluitend in baan 1 worden afgenomen. En we hopen dat rond 11:30 te kunnen starten. Er zullen dan ook 2 voorbrengers aanwezig zijn om te zorgen dat we dat mooi vlot kunnen afwerken. De jury zal aangeven welke veulens terug verwacht worden voor de kampioenskeuring. Want de beste 5 hengstveulens en de beste 5 merrieveulens zullen daar voor de kampioenstitel gaan strijden. We zullen de andere kampioenstitels in de hoofdring gaan doen rond, de verwachting is rond 12 uur, half 1. Dat hangt af hoe snel we de andere ringen afgerond kunnen krijgen. Ik ben heel blij dat we toch veel opkomst hebben en ik ben heel blij dat we veel sponsoren hebben die ons een warm hart toedragen vandaag. Dick Brummel zal verder de dag doorpraten en iedereen heel veel succes. Dankjewel Karin voor het openingswoord. De voorzitter van de vereniging hier Oost-Nederland. Ja, zoals al aangaf, het hitteprotocol is ook al bij ons aangevangen. De rubriek 1A, de hengstveulens om 7:15. Dus de eerste hengstveulens mogen langzaamaan de nummers 1 tot en met 9 naar baan 1 komen. Dan gaan we straks in baan 3 om 8 uur starten met de rubriek 6A, opname 3 jaar. Dat zijn de nummers 46 tot en met 52 met een aanvulling nummer 98. En om 8:30 gaan we starten met de Entermerries in baan 2, de nummers 38, 39 en 96. Zoals Karin ook al zei, ik wens jullie allemaal heel veel succes. Fokkers, eigenaren van de paarden. We hopen er een mooie dag van te maken. Zoals al aangaf, we werken de veulens, merrieveulens en hengstveulens totaal even af. En daarna doen we direct de kampioenskeuring. Zodat u waarschijnlijk voor 12 uur al met uw merrie en veulen naar huis kunt. Dit natuurlijk ook om die veulens vandaag niet te lang op de wagens te laten staan. Dus wat betreft de eerste groep hengstveulens, de eerste mogen naar de baan komen. En langzaamaan mogen de 3-jarige merries, rubriek 6A, ook eerst gemeten worden en daarna naar ring 3 komen. Iedereen succes, ook de trainingsstallen. Ik weet dat iedereen zijn best doet, maar probeer wat betreft het voorbrengen dat we de ringen alle 3 zoveel mogelijk aan de praat houden. Zodat we niet te lang hoeven te wachten. En dan wens ik iedereen heel veel succes. Nummer 3 is al de eerste, die gaat al naar baan 1. Hengstveulens nummer 3 is al in de baan.
1 met de hengstveulens. De eerste start in de baan, daar zijn we om 7:15 gestart. Om 8 uur gaat baan 3 starten met de 3-jarige meis. Die mogen al naar het meten komen. Eerst meten en dan naar de vooropstelling. Deze groep willen we graag rond hebben stappen. En baan 2 duurt nog even, dat zijn de entermerries. Die komen om 8:30 aan de beurt. Inmiddels is het 7:50. En om 8 uur willen we graag starten in baan 3 met de eerste groep. 3-jarigen, rubriek 6a, opname 3 jaar. De nummers 46 tot en met 52. In de baan 2 wachten we nog even, dan starten we om 8:30. We proberen alle rubrieken voor de middag zoveel mogelijk klaar te krijgen. Direct achter de veulens aan door de kampioenskeuring veulens. We kijken of we dat in de baan doen van de veulens. Of als de andere baan klaar zijn, dan maken we even een grotere baan en doen we het in de grote baan. Maar in ieder geval, dat willen we zo snel mogelijk afwerken. En daarnaast gaan we ook direct door. We gaan geen pauze houden met de kampioenschappen van de jeugd, de 3-jarigen en de oudere merries.
temperatuurverhaal is deze dus gehad. Natuurlijk jammer, het was even mooi geweest om een aantal dekhengsten vanmiddag in de baan te krijgen. Maar ik denk dat het ook aan de andere kant weer verstandig is om de hengsten thuis te laten, mooi koel in de stal. Want ja, met de middag zal de temperatuur toch ongeveer 30 plus gaan worden. En of het dan verstandig is om die dieren nog zo lang op de vrachtwagen of op de trailer te laten staan, ik denk het niet. En misschien moeten we het ook wel niet willen. En zoals de laatste keuringen in dit jaar en vorig jaar natuurlijk al hadden, wordt de rubriek 3-jarigen uitgezonden via de livestream ook. En er zullen natuurlijk vandaag weer de nodige foto's worden gemaakt. Volgens mij zag ik Ingrid al ergens rondzwerven, dus kijk goed uit. En Johanna Faber is aanwezig, dus we zullen weer hele mooie foto's gemaakt worden op deze fotodag. Een verzoek aan de rubriek 6a om naar de vooropstelling te komen. De 3-jarige Medisch, rubriek 6a, naar de vooropstelling. Dit programmaboekje stond om 9 uur vermeld, maar zoals u allen weet zijn we een uur naar voren gegaan. Dus om 8 uur willen we graag de 3-jarigen, eerste groep, in de vooropstelling.
baan 3 hebben we nu nummer 46 tot en met 52 aan het rondstappen. Zoals u weet, de 3 met bij de 3-jarige mag de eerste merrie opstellen bij de jury. De anderen mogen de baan verlaten. Voor een aantal jaren terug zijn we daarmee begonnen. Paarden die opgenomen worden in stamboek stappen eerst in de groep rond. Kunnen de baan wat verkennen. De jury kan ze even mooi in de groep bekijken. Wat betreft de stap, het exterieur. En daarna worden ze één voor één individueel gekeurd. En dan gaan we kijken welke paarden weer terug mogen komen voor een premiering. Nummer 88, die staat in het boekje vermeld bij de 7 jaar en oudere stermerries. Dat is inmiddels een kroonmerrie, dus die zal in de rubriek kroonmerries voorgesteld worden. Dus nummer 88 zal niet in de rubriek 9 voorgesteld worden, 7 jaar en oudere stermerries, maar in de rubriek kroonmerries.
inmiddels gaat de jury ook langzaamaan naar baan 2. Dus dat houdt in dat de intermerries zich zo klaar mogen gaan maken. We hebben nog een klein kwartiertje. In ieder geval, de jury is aanwezig. Dus als u een intermerrie heeft, u mag hem langzaam gaan klaarmaken. De jury is in ieder geval paraat. En zo hebben we het programma mooi draaiende. Door de weersomstandigheden vanmorgen een uur eerder gestart. Maar volgens mij vond niemand dat een probleem. En langzaamaan zie ik het eerste enter ook al voor de baan staan. We hebben nog even tijd, Henny. Die staat mooi in de schaduw. Zou Karin Hendricks even naar baan 2 willen komen? We willen even de baan iets aanpassen in verband met de stand van de zon. Dus indien mogelijk willen we de baan even iets aanpassen. We hebben nog even een 10 minuutjes. Je moet mannen hebben over de baan. Dan vraag maar even aan Sabine en Jolanda wat precies de bedoeling is. Maar 10 van maan is er al bij, gaat allemaal goed komen. Richard en Henny, niet Henny Vermanen, maar Henny Vloedgraven. Graag even naar baan 2, even de partytent verzetten. Dan zetten we de partytent even in een andere hoek, zodat de jury niet tegen de zon in hoeft te kijken. Maar er zijn nog volbrengers bij ook. En zelfs de jury krijgen we zover. En zo zien we maar, we zijn één grote familie binnen het Friese paard.
inmiddels in de baan. En dan houdt in dat de tweejarigen zich ook kunnen gaan klaarmaken. Inmiddels keuren we ook in baan 2 de eenjarige merries, de enters. En gaan we daar straks over naar de tweejarigen. In baan 3 de driejarige merries, opname voor het stamboek en eventueel misschien wel een sterrenverklaring. En sterren worden ze bij een tweede en eerste premie. En als ze een eerste premie hebben, dan worden ze ook uitgenodigd voor straks in september op de centrale keuring. We liggen in baan 2 iets voor op het schema. We zouden daar om 8:30 beginnen met de enters, maar we zijn al begonnen. We krijgen daar de eerste enters en dan straks om 8:50 starten we daar met de tweejarigen. Dus we lopen heel mooi op het tijdschema. En in baan 3 ook. In baan 3 liggen we ook mooi op het schema. Dus daar is nu nummer 51 in de baan. Daarna nog 52 en dan mag de groep weer terug rondstappen.
In baan 1 kunnen we de hengsteulens. In baan 2 is de jury inmiddels begonnen met de entermerries. En in baan 3 zijn we met de 3-jarige merries bezig. Daar komt zo nog nummer 52 en dan zijn we daar klaar. Nummer 52 opgesteld voor de jury in baan 3 en dat is ook de laatste in deze rubriek. Dan gaan we zo rondstappen met de rubriek 6a. Volgens mij schieten we ook al op met de entermerries. Twentermerries kunnen ook langzaam zich aanmaken. We lopen iets voor op het schema. Gaan we waarschijnlijk eerst de entermerries toch even toelichten. .38 mag als eerste en dan 96 en dan geef ik de microfoon aan mevrouw Zwaga.
Een hele goede morgen. Hoi Johanna, goedemorgen. We zijn in deze baan begonnen met de rubriek Entermerries. Catalogus nummer 39 was afwezig. Catalogus nummer 96 hebben we beoordeeld, maar konden we helaas niet primeren vanwege onregelmatigheid in de stap. En catalogus nummer 38 is hier teruggekomen voor de primering. Was ook op kop geplaatst. Het is een enter met een luxe uitstraling, sierlijke beleiding. Enter die op dit moment wat overbouwd is. We zouden graag meer kwaliteit in het, met name het rechter achterbeen zien. De enter stapt goed, met voldoende ruimte en tact. Draagt met veel balans en lichtvoetig en oprichting. Veulen krijgt een tweede premie vanwege kwaliteit beenwerk. Verder een heel mooi enter. Dankjewel Sabine voor de uitleg van de jaarling nummer 38. Een tweede premie. Helaas zien we hem dan niet terug vanmiddag voor het kampioenschap of om en nabij de middag. Maar een heel mooi enter. We wensen de fokker en eigenaar veel succes. We hebben iets met het geluid, het valt niet helemaal mee. Maar in ieder geval, ik ga hier staan. We krijgen de eerste groep 3-jarigen in de baan. In de volgende volgorde. Zal ik erop lopen anders? 47 op kop. 46 of 47. Het is even spannend, ik denk 46. Nee, 47 op kop. Dan 46. 51. En op 50. Ja, ik zal proberen om hier iets in de hoek aan te blijven. Want midden in de baan hebben we volgens mij geen bereik. Er ligt weer iets voor op het schema in baan 2. Dan zijn we inmiddels klaar met de jaarlingen. En dan mogen, mits ze klaar zijn, de eerste 2-jarigen al naar de baan komen. Baan 3 stapt de eerste rubriek rond, rubriek 6a. En op kop loopt daar nummer 47, dan 46, 51, 48 en dan 50. Dus problemen met een paard. Het kenteken is AM 532 IJ. Het is een bus, dus zo spoedig mogelijk naar uw trailer.
Goedemorgen, onze eerste groep 3-jarigen. We zijn wat vroeger begonnen vanwege het warmteprobleem. Nou, achter andersom gaan staan, dan ik wil toch graag een paard voor mijn gezicht. Jezus. Ik wil toch graag het paard voor me hebben. Ik begin met nummer. Zet het paard hier maar naartoe dan maar. We gaan het, nou, hallo. Het is een beetje moeilijk met het geluid. We gaan het toch proberen. Ik begin met nummer 50. Een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Heeft een voldoende lange hals. Zou iets meer bespiering daarin kunnen hebben. Ook over de rug zou het paard iets meer bespiering mogen hebben. Vooral kruislijn en aansluiting zal iets sterker mogen zijn. Het kruis is voldoende van lengte iets hellend. Het paard zou linksvoor of iets correcter in de instand mogen zijn. Achter is hij nogal wat sabelbenig. De stap zou wat ruimer mogen zijn en ook wat meer door het lichaam mogen stappen. De draf is voldoende opwaarts, maar mag achter iets meer doortreden. Het paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Dan krijgen we nummer 48. Een lang gelijnd paard, wat ietsje edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Heeft wat zware kaken, de hals zal iets meer lengte kunnen hebben. Heeft ook wat onderhals. Een lang, goed liggend schouder. Een voldoende sterke bovenlijn. Kruis is voldoende van lengte. Het voorbeen is ook goed van lengte. Paard achterbeen is iets sabelbenig. De stap was ruim en ook voldoende krachtig en makkelijk door het lichaam gestapt. De draf is hij goed in oprichting, zet het achterbeen goed onder het lichaam. Vanwege zijn goede beweging wordt het paard vandaag opgenomen in het stamboek. Ster verklaard met een 2e premie. Dan heb ik nummer 51. Een paard wat iets meer jeugd zou kunnen hebben, heeft een lange hals die iets diep uit zijn borst komt, heeft een iets steil schouder wat wel lang is, een sterke bovenlijn, het kruis is voldoende van lengte, iets hellend. Het paard is ook licht sabelbenig. Je zou zeggen hij zou wat meer voorbeenlengte kunnen hebben, maar wij vinden eigenlijk dat hij een iets lang achterbeen heeft. De stap is heel ruim en ook krachtig, makkelijk door het lichaam gestapt. In draf zou hij iets opwaarts mogen draven, maar al met al vanwege een heel goede stap wordt het paard vandaag opgenomen in het stamboek. Ster met een 2e premie. Dan krijgen we nummer 46, een paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn, heeft wat een recht neusbeen. Hals is voldoende van lengte, verticaal geplaatst. Paard is wat neerwaarts gebouwd, heeft een voldoende sterke bovenlijn. Het kruis zou iets meer lengte mogen hebben. Ook een paard wat heel goed stapte, ook ruim en goed door het lichaam. De draf is hij wat neerwaarts, heeft hij wel voldoende zweefvermogen en ook een ruimte. Dit paard wordt vandaag ook opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Hebben we de 2e premie, sorry, ster met een 2e premie. Ja, de geluid is opgelost. Dan hebben we nummer 47, ook een paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn, is wat lang in zijn hoofd, heeft een
heeft zijn hals is voldoende van lengte, is ook verticaal geplaatst. Het schouder is ietsje steil, een sterke bovenlijn. Kruis is voldoende van lengte, het paard is licht sabelbenig. De stap was ruim en het voorbeen zou iets verder weg mogen worden gezet. In draf is hij opwaarts, heeft hij veel zweefmoment en ook veel ruimte. Het paard wordt vandaag ook opgenomen in het stamboek. Ster met een tweede premie. Dat was het resultaat van de eerste groep 3 Argamedes. In English, I started with number 50. The walk could a little bit more roomy, and then trot is good uphill, but the hind legs needs a little bit more under the body. So we take her in the stud book with the third premie. Number 48. Good racial type, good conformation. The walk was roomy enough and powerful. In trot, he needs a little bit more uphill, but overall, because the good walk, we take her in the stud book star with the second premie. Number 51 is a very good walk, good through the body, and in trot, he could a little bit more uphill, but because also the good walk, we take her in the stud book star with the second premie. Number 46, good conformation and also good racial type. The walk was roomy and good through the body, and trot he could also a little bit more uphill. So because the good walk and the good conformation, we take her in the stud book star with the second premie. Number 47, and good uphill horse. Nice racial type. The walk could front legs a little bit more out, and in trot his uphill good suspension. So we take her also in the stud book star with the second premie. Aanvoer, graag Veulens, graag aanvoer. We zijn daarbij, ook alleen maar in het eigen belang. Hoe eerder dat we daar klaar zijn, hoe eerder dat u naar huis kunt, hoeven deze jonge dieren ook niet zo lang op de trailer te staan.
minuutjes achter in baan 3, maar het scheelt niet veel. Rubriek 6b heeft daar rondgestampt en de eerste staat inmiddels alweer opgesteld. 3. In baan 2 keuren we de 2-jarige Mannies. Ja, weer zo, hè? Ja, het is elk jaar. Ik ben wel lid van de club, hè. Niet te dingen. Wat ik begrijp hebben we in baan 1 een probleem. Wel water, maar geen theezakjes. Wel koffie volgens mij met melk en suiker, maar bij het water zit geen theezakje. Hoor ik van mevrouw Elzinga. Veulensbaan 1, 2-jarigen, baan 2. Inmiddels lopen we in baan 2 ook mooi op schema met de 2-jarige Mannies. Veulens lopen volgens mij goed door. Graag wel aanvoer houden. We misten er een paar, dus hou even in de gaten hoe we daar op schema lopen. Meld ze rustig aan, u hoeft niet naar de rubriek te kijken, we keuren gewoon door. En in baan 3 zijn we bezig met de 3-jarige Mannies.
6b. En zoals u weet, we hebben het programma vandaag een beetje aangepast. We zijn een uur eerder begonnen en we werken ook gewoon door met alle banen. Geen pauze tussen de middag, zodat we proberen zo tussen 1 en half 2 het kampioenschap af te werken en dat we op tijd met de paarden naar huis kunnen. Het is even niet anders, maar ik denk dat we ook in belang van het dier en misschien ook wel in het belang van het mens zorgen dat we voordat het echt warm wordt vanmiddag boven de 30 graden, dat we zoveel mogelijk klaar zijn en dat we naar huis kunnen. Veulens werken we straks direct af in de Veulering. Mits daar de eerste premies zijn, dan werken we het Veulenkampioenschap daar af. Dat doen we niet vanmiddag in de hoofdring. Verzoek aan nummer 44 om naar de baan te komen. Nummer 44 naar de baan. Dus tegen het laatste 20, dus 44 naar de baan. Hierna krijgen we nummer 44 als hij aanwezig is. Is hij niet aanwezig, dan willen we de 2-jarigen terug in de stap. Hierna meteen in de baan. Dus 2-jarigen klaarstaan voor tal.
zo. Er staat de laatste opgesteld, nummer 44. En dan gaan we daar de groep op tal zetten. In baan 1 met spoed Merrieveulens. Met spoed Merrieveulens. We zijn klaar, de Hengstveulens. Graag met spoed Merrieveulens. Inmiddels op de laatste 2-jarige aan gaan we daar de groep Twenters op tal zetten. De laatste 2-jarige draait rond. Dat houdt er nog in dat we hierna deze groep op tal zetten. Bij de 3-jarigen zijn we ongeveer half in de rubriek 6b.
40, 43, 42 en 41. 40, 43, 42 en 41. Veertig, 43, 42 en 41. Ja, u mag binnenkomen. Toch altijd weer leuk te zien om een groep tweejarige merries in de baan te krijgen. Voorlopig op nummer 42, dan krijgen we 43, 42 en 41. De jury is eruit. Ik geef de microfoon aan mevrouw Spraga. Dankjewel, Dick. Rubriek Twente Merries. We hebben 4 paarden terug. We beginnen de toelichting van onder met catalogus nummer 41. Dat is een Twenter met een voldoende edel hoofd, een mooie halsvorm, voldoende lang gelijnd, goede kruisligging. Paard met royale hoeven, voor wat week gekoot en ook hol in het voorbeen. Beenwerk zou wat meer kwaliteit mogen tonen. In de stap moet de merrie nog aan kracht winnen en mag meer lengte in de passen tonen. De draf heeft voldoende buiging in het achterbeen, zou daarbij meer ruggebruik mogen tonen. Merrie krijgt een 3e premie. Dan catalogus nummer 42. Een merrie met uitstraling, met een lichte hoofd-halsverbinding, mooie halsvorm, lange hals. De bovenlijn zou wat sterker mogen. Merrie beschikt over royaal hoeven. De stap is nog wat kwetsbaar. In draf toont de merrie een sterk achterbeengebruik met veel balans en voldoende souplesse. Deze merrie krijgt een 2e premie. Catalogus nummer 43 is een hoogbenige merrie, moderne opdruk, lang gelijnd. Merrie met een goede bovenlijn, veel jeugduitstraling, beenwerk voldoende kwaliteit. De stap is voldoende ruim en takmatig. In draf loopt de merrie mooi op eigen benen, met voldoende balans, voldoende buiging in het achterbeen. Voorbeen zou een fractie meer uitgelegd mogen worden. Deze merrie krijgt een 1e premie. En op kop geplaatst deze rubriek, catalogus nummer 40. Nou, als het merrie voor je staat, wat rasuitstraling en bouw betreft, kunnen wij eigenlijk niks bedenken wat beter kan. Dus daar scoorden ze 2 keer een 9 op. Merrie heeft voldoende droog beenwerk, hoeven kunnen wat royaler. De stap is voldoende ruim en takmatig, zet het voorbeen goed weg. In draf toont de merrie veel techniek, wordt goed op eigen benen voorgesteld. Heeft weinig ondersteuning nodig. Merrie krijgt ook een 1e premie. Dankjewel Sabine voor de uitleg. Groep mooie tweejarige merries. Merries die we natuurlijk graag volgend jaar weer terugzien als 3-jarige. Volgens mij zijn de linten geplaatst, dan mogen we een ereronde maken.
open. Dan gaan we over naar de volgende rubriek. Twee veulens die we straks terug. Nummer 12 en nummer 14 hebben een eerste premie. 12 en 14 hebben een eerste premie. Nummer 12, talent van het Hoge Mijnen, een waander uit een Onne, fokkereigenaar mevrouw S. Heijink-Wielings uit Vragender. En nummer 14, Tycho van Kleinburg, Jouwe Malfabe, fokkereigenaar H. Blom uit Weijen. Deze twee hengstveulens zien we vanmiddag terug voor het kampioenschap. Dus nummer 12 en nummer 14. We zijn nu bezig met de merrieveulens. Zo gauw de merrieveulens klaar zijn, gaan we direct door met het kampioenschap veulens.
7 kan zich klaar gaan maken. Rubriek 7 kan naar de baan komen. De nummers 80 tot en met 83. 80 tot en met 83. Graag naar de baan. Dit zijn stamboekmerries, dus hoeven niet rond te stappen. In de groep worden individueel gekeurd en eventueel voor graadsverhoging aangeboden of worden aangeboden voor graadsverhoging. Rubriek 7, premiekeuring van 4 jaar en oudere stamboekmerries voor sterverklaring kunnen naar baan 2. Nummers 80 tot en met 83. Stamboekmerries graag naar baan 2. Rubriek 7. 4 jaar en andere stamboekmerries voor sterverklaring naar baan 2. Nummers 80, 81, 82 en 83. Nogmaals een bezoek aan de paden 80 tot en met 83 kunnen naar baan 2. Aan 3 zijn we bijna weer klaar met de tweede groep 3-jarige merries.
sowieso terug. En we wachten nog even op de uitslag van nummer 99. Er nog eentje in baan 3, nummer 55, staat nu opgesteld. Dat is de laatste in de rubriek 6B. Nou, deze groep 3-jarigen even terug laten komen. Optal. Dan gaan we kijken welke medisch ster verklaard worden.
In baan 2 keuren we de 4 jaar en oudere stamboommerries. En in baan 3 zijn we klaar met de volgende rubriek. 3-jarige merries, rubriek 6b. En dan gaan we kijken wat voor volgende krijgen we. Rubriek 6b krijgen we binnen in de volgende volgorde, nummer 55 voorop. Dan 53, 58, 99 en 54. Dus 55, 53, 58, 99 en dan 54. En dan zullen ze nog even weer rondstappen. De jury bekijkt ze nog een keer weer. Is dit definitief of niet? Wordt er nog geschoven? De volgorde is 55, 53, 58, 99 en 54. Rubriek 6b stapt rond. En dan houdt in dat 6c naar de vooropstelling mag meten. En dan mogen we over enkele minuten zo de baan in. Maar eerst gaan we wachten op de uitslag van rubriek 6b. Met voorlopig op kop nummer 55, dan 53, 58, 99 en 54.
op kop, dan 8e, 53, 99 en 54. De jury is eruit, rubriek van rubriek 6b. Dan geef ik zo het woord aan de heer Bergsma. En zoals ze de laatste jaren doen, beginnen ze te beoordelen van onderaf aan. Dus ik ben nummer 54 en ik geef het woord aan de heer Bergsma. Zoals ik het nu dik horen praten, dan is het geluid iets beter hier. We hebben hier 3 paarden opgenomen in het stamboek. Dat waren nummer 56, 57 en 59. Deze paarden waren allemaal premiewaardig. Ik begin met nummer 54. Een paard wat voldoende edel is in zijn hoofd. Heeft een iets zware hals. Die wat dieper de bos komt, heeft een sterke bovenlijn, kruislenden zou misschien iets sterker aangesloten kunnen zijn. Kruis is voldoende van lengte, het voorbeen zou misschien iets meer lengte kunnen hebben. Een paard wat in stap voldoende ruim is, mag iets actiever zijn. In draf zou je iets meer opwaarts mogen draven en ook het achterbeen iets meer onder het lichaam mogen plaatsen. Paard wordt opgenomen met een 3e premie. Dan krijgen we nummer 99. Ik denk het meest en paard met het meeste ras in deze groep. Paard met een edel hoofd, heeft een lange verticale hals, een goede schouderligging, de rug zou voor een 3-jarig paard iets sterker mogen zijn. Ook kruislenden zou ook aangesloten kunnen zijn voor een 3-jarig paard. Het kruis is voldoende van lengte, ietsje hellend. Voorbeen is lang en goed geplaatst. Het achterbeen zit een goede hoek in. Een paard wat ruim voldoende stapt. Goed door het lichaam stapt. Maar in draf was het paard op de voorhand. Had een hoog ritme en kwam niet te dragen. Vanwege zijn draf wordt het paard vandaag opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Dan krijgen we nummer 53, een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is, heeft ook een voldoende lange hals die verticaal geplaatst is. Schouders zou iets meer lengte kunnen hebben, is wel schuin. Het bovenlijn, vooral achter het schof valt het paard een beetje weg, maar is voldoende sterk en voldoende vloeiend. Heeft een goede kruisligging, ook een lang kruis. Het voorbeen is goed geplaatst. Het achterbeen is licht sabelbenig. De stap zou ruimer en ook meer door het lichaam mogen worden gestapt. De stap was wat kort. In draf zou je opwaarts mogen draven en ook het achterbeen meer onder het lichaam moeten plaatsen. Paard wordt vanwege zijn stap opgenomen in het stamboek met een 2e premie. Een 3e premie, sorry. Er zit al een beetje verschil in, maar het is een 3e premie. Dan hebben we nummer 58. Het paard hebben we eentje opgeschoven. Het paard is voldoende edel in zijn hoofd. Zou iets meer neklengte kunnen hebben. Heeft een lange hals die goed geplaatst is. Een schouder die iets meer lengte zou kunnen hebben. En ook ietsje stijl is. Het middenstuk is iets gerekt. Heeft een lang kruis. Voorbeen zou ietsje meer lengte kunnen hebben.
De stap was ruim en goed aangesloten, goed door het lichaam gestapt. In draf is hij iets op de voorhand, zou hij iets meer mogen dragen. Maar vanwege een goede stap wordt het paard opgenomen in het stamboek Ster met een tweede premie. Dan krijgen we nummer 55, een paard wat misschien iets edeler in zijn hoofd zou kunnen zijn, is wat langer in het hoofd. Heeft een lange hals die goed geplaatst is. Een lang schouder, ook een sterke bovenlijn. Kruis is iets hellend en zou na zo'n groot paard iets meer lengte kunnen hebben. Het paard heeft een lang voorbeen, is hoogbenig. De stap was voldoende ruim en ook goed door het lichaam gestapt. In draf zou hij iets meer tot dragen mogen komen. Het paard wordt vandaag ook opgenomen in het stamboek Ster met een tweede premie. So now in English, 3 horses we take in the stud book was number 56 and 57 and 59, and the other horses were back for a premie. I started with number 54. The walk was roomy enough. Could a little bit more active in trot, he could a little bit more uphill and the hind legs a little bit more on the body. Number 99 is also a horse with a lot of racial type, a nice noble head, long neck, good upstanding neck, good upper line. And the walk was roomy enough, but in trot he had a high rhythm and could more to carry. And number 53, the nice noble head, long loins, good upper line. The walk was short, and in trot he could a little bit more uphill. So we take it also all three in the stud book with the third premie. Number 58 was a horse with a roomy walk, good through the body. In trot he could a little bit more uphill, but because they could walk, we take it in the stud book Star with the second premie. Number 55, the head could a little bit over, a long neck, upstanding neck, strong upper line. The walk was roomy and good through the body. In trot he could a little bit more uphill and the hind legs a little bit more under the body, but because his very good conformation, we take it in the stud book Star with the second premie.
stammerrie zal weer binnenstappen. De laatste komen eraan. Tachtig, 81, 83. 80, 81, 83. Hierbij de uitslag van de rubriek graadverhoging. 4 merries gekeurd. Catalogus nummer 82 is niet geprimeerd. En deze 3 merries zijn teruggekomen voor primering. Op de derde plek catalogus nummer 83. Een merrie met een edelhoofd. Een merrie met een mooie halsvorm. Die wat meer jeugd zou mogen uitstralen. De bovenlijn is voldoende. Het kruis is lang maar hellend. De merrie zou iets opwaarts gebouwd mogen zijn. De stap heeft voldoende lichaamsgebruik. In de draf blijft de merrie in een hoog rit bedraven, zou daarbij meer souplesse mogen tonen en het achterbeen meer onder de massa mogen plaatsen. De merrie krijgt een derde premie. Catalogus nummer 81 is wederom een merrie met een mooie halsvorm, voldoende sprekend hoofd. Merrie is iets neerwaarts gebouwd, zou wat sterker in de aansluiting mogen en het kruis zou wat minder hellend mogen. De beenbek is voldoende droog, merrie heeft royale hoeven, de stap is voldoende ruim en takmatig. In draf zou de merrie wat meer oprichting mogen tonen, ook deze merrie een derde premie. En dan op kop geplaatst een nummer 80. Een aansprekende merrie met veel rachtuitstraling. Ook evenredig gebouwd. Goede bovenlijn, goede rondrichting. Voldoende droog beenwerk. Hoeven zouden wat royaler mogen. De stap is actief met veel lichaamsgebruik. In draf toont de merrie een goede buiging in het achterbeen. De draf is voldoende opwaarts. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek en sterk verklaard met een eerste premie. Nummer 80, bekroond met een eerste premie. En dat houdt natuurlijk ook in dat we deze merrie vanmiddag terugzien voor het kampioenschap. Dus nummer 80 zien we vanmiddag terug voor het kampioenschap.
6-jarige Stermerries. Vier tot en met 6-jarige Stermerries. Graag in baan 2. Nummers 84 tot en met 87 kunnen naar baan 2. Premiekeuring voor 4 tot en met 6-jarige Stermerries. Verzoek van baan 1, graag Merrie Veulens naar baan 1. Merrie Veulens naar baan 1. In baan 2 stapt inmiddels weer de eerste 4 jaar tot en met 6-jarige rond Stermerries. Rubriek 8. En in baan 3 zijn we inmiddels met de derde rubriek 3-jarige bezig. Rubriek 6C. De eerste wordt er daar ook alweer voorgesteld. Zoals vanmorgen al gezegd, we doen de kampioenschappen van de Veulens direct zo achter de Merrie Veulens aan. Andere 2 banen keuren we door. En ook daar gaan we dan meteen de baan vergroten even en ook het kampioenschap doen. We gaan geen pauze proberen te houden, we zo snel mogelijk de baan opbouwen. Dit ook natuurlijk om de weersomstandigheden. We weten het allemaal al en we voelen het allemaal ook al. Het wordt weer redelijk warm. Dus we willen zien dat we redelijk kort na de middag klaar zijn. Zodat we over kunnen gaan tot het kampioenschap. Nummer 80 zien we dus weer terug bij de kampioenskeuring 4 jaar en oudere stamboekmerries. Vandaag ster geworden met een eerste premie. Bibi van der Vaart, inmiddels 6 jaar oud, een partelen uit een Volkert, fokker-eigenaar mevrouw L.E.J. van der Vaart uit Tiel. Merrie Veulens graag naar baan 1. Merrie Veulens naar baan 1.
twee banen 2 keuren we de 4 tot en met 6-jarige stermerries. En volgens mij schieten we daar weer aardig op. Met die groep merrieveulens in baan 1 lopen we ook richting het einde. Daarna gaan we het kampioenschap doen.
87. En dat is dan ook tevens weer de laatste in deze rubriek. Dan gaan we deze rubriek weer op tal zetten. Daarna krijgen we de 7 jaar en oudere stermerries. Daar hebben we er eentje. De andere is overgeplaatst naar de kroonmerries. Dat was de presentatie van nummer 87 in baan 2. En dat was ook tevens de laatste. Dan gaan we even kijken wat de voorlopige volgorde wordt van terugkomen.
dan 86, 84 en 87. 85, 86, 84 en 87. En dan kan de rubriek 7 jaar en oudere stemmen zich alvast gereed houden. Er is er maar eentje. Dat is nummer 89. Nummer 88 is overgeplaatst naar de kroonmerries. Dus 89 is de enige. Maar we gaan eerst afwachten wat het oordeel van de jury is over deze groep stemmerries. 85 voorlopig op kop. Piep van der Lansink van nummer 86. Elkje van Zorg en Genot. 84 Brechtje van het Klaphek. En nummer 87 Hortke BL. Dan hebben we de groep compleet. De jury bekijkt ze nog een keer. Is in overleg. Het zijn stermerries. En voor mensen die het niet weten, deze paarden kunnen een uitnodiging krijgen voor de centrale keuring straks in september in Harig. En een predicaat hoger is het kroonpredicaat. En die zijn daar, of die worden daar weer weggegeven in Harig op de centrale keuring. Dus het is voor deze groep heel spannend. Krijg je die uitnodiging om over een goede maand naar de centrale keuring te komen? De jury is eruit. Ik geef de microfoon aan Sabine Zwaga. Hierbij de uitslag van de rubriek 4 tot en met 6-jarige stermerries. Op de vierde plek catalogus nummer 87. Merrie met ruim voldoende rasuitstraling, mooie lichte hoofd-halsverbinding. Merrie die wat royaler geleid zou mogen zijn, ook wat meer gesloten mag zijn in de bovenbouw. Beenwerk zou wat meer kwaliteit mogen tonen. De stap mag meer lengte tonen en is kwetsbaar wat de tak betreft. De voorbeenstand rechtsvoor kan correcter. In draf waardeert de merrie zich op met een sterk achterbeen. Deze merrie wordt niet uitgenodigd voor de centrale keuring. Catalogus nummer 84 is een merrie met een mooie halsvorm. Hoofd zou wat sprekender mogen. De merrie is naar voren gebouwd en zou opwaarts gebouwd mogen zijn. De merrie heeft voldoende droog beenwerk. In de stap zet ze het voorbeen goed weg. De draf toont een goede beentechniek, maar zou meer gedragenheid mogen tonen. Deze merrie wordt niet aangewezen voor de centrale keuring. Heeft een hele goede test gelopen van 85,5 punt. Maar exterieur-matig komt ze dan net wat tekort voor aanwijzing. En dan catalogus nummer 86. Een merrie met veel rasuitstraling, edel hoofd, mooie halsvorm. Hals is iets aan de zware kant. Merrie is ook iets in overconditie. Goede bovenlijn, mooi silhouet. Merrie heeft royale hoeven. De stap is ruim met veel lichaamsgebruik. In de draf toont ze voldoende buiging in het achterbeen. Zou erbij nog wat meer
ruggebruik mogen tonen. Die zien we graag terug op de centrale keuring. En op kop geplaatst, catalogus nummer 85. Een moderne, langgelijnde merrie met veel hang, mooie halsvorm, veel statuur, goede bovenlijn, goede kruisligging. Het beenwerk is droog, het achterbeen is erg sabelbenig. De stap is goed met veel lichaamsgebruik. De draf is opwaarts met veel houding, veel balans. Achterbeen zou nog een fractie sneller mogen aantreden. Maar een hele complete merrie. Ook deze merrie wordt aangewezen voor de CK. Gefeliciteerd. Dankjewel Sabine voor de uitleg van deze groep 4 tot en met 6-jarige stermerries. Waarvan nummer 85 en 86 waarschijnlijk, of wat ik weet, dat was het bijna wel zeker, een opwachting gaan maken over een maand op de centrale keuring in Harig. En daar, wat ik net al aangaf, kunnen ze een gooi doen naar het kroonpredicaat. We wachten even tot de linten geplaatst zijn en dan gaan we zo een eerronde maken. Nummer 85, Piep van der Lansink. En nummer 86, Iltje van Zorg en Genot. Die zien we straks terug, ook voor het kampioenschap vanmiddag. Volgens mij zijn we klaar, gaan we een eerronde maken. En dan wachten we er even en dan gaan we zo over naar de rubriek 7 jaar en oudere stermerries. Natuurlijk altijd wel leuk om die wat oudere paarden op de keuring te zien. Hoe behouden ze zich? 4 tot 6 jaar. Jammer dat we bij de rubriek 7 jaar en ouderen er maar 1 hebben. Rubriek 7 jaar en oudere stermerries. Staan er 2 in het boekje. De nummer 88 is kroon, dus die zit bij de kroonmerries. En alleen nummer 89, en die mag naar de baan komen. Nummer 89. En die baan 3. Draven nog steeds 3-jarige merries rond, rubriek 6C. Hierna nog 1 rubriek. Los je zits goed te hoeken. Niet te veel met je hand storen. Lopen. Er is een telefoon gevonden en die ligt bij het secretariaat. Baan 2. 7 jaar Orestein Merries.
start voor de jury. We hebben er maar één, dus we hebben ook snel de uitslag. In baan 1 hebben we de Merrieveulens, daar zijn we bijna klaar mee, denk ik. En dat was de presentatie van nummer 89. We hebben er maar één in deze rubriek. En omdat we er maar één hebben, geef ik meteen de microfoon zo. Mevrouw Waga. Ja, de enige 7-jarige stermerrie in deze rubriek, catalogus nummer 89. Een merrie met veel rasuitstraling, edel hoofd, mooie halsvorm, veel behang. Een merrie die evenredig gebouwd is, die wat sterker zal boven in de bovenlijn. Merrie heeft grote hoeven, voldoende droog beenwerk. De stap is actief en voldoende door het lichaam gestapt. In draf blijft de merrie heeft de merrie een hoog tempo nodig om in balans te blijven. Ze mag daarin meer schakelend vermogen tonen. De merrie wordt niet aangewezen voor de centrale keuring. Dankjewel. Dat was de presentatie van nummer 89. En dan willen we graag in baan 2 de
Kroonmerries rubriek 10. Willen we graag de Kroonmerries rubriek 10. Ik gaf net aan dat we een telefoon hebben gevonden, maar we hebben ook een bril gevonden. Af te halen bij het secretariaat. Een bril, bruine bril en een telefoon. Beide af te halen bij het secretariaat. Kroonmerries stappen rond. Of zijn we mee begonnen en we zijn in baan 3. Alweer de volgende groep aan het rondstappen, rubriek 6C. Daar gaan we snel naartoe. Rubriek 6C met op kop 62, daarachter nummer 60, dan 66, 61 en nummer 100. Heel best houden. Zo moet het doen. Doe ik het ook nog goed? Rubriek 6C stapt rond. Met voorlopig op nummer 62, daarachter nummer 60, nummer 66, nummer 61 en nummer 100. Oma. Oma. Nou niet te veel zeggen, Arie. Arie. Niet te veel zeggen.
Die Jasper, dat is een lul, hè? Aan de heer Bergsma. Verder groep 3-jarige medisch. Hierna krijgen we nog 1 groep. Rubriek 6D. En Jasper, de vooropstelling je kunt het wel beter zo hebben als iemand het zo zegt, dat ze proberen te smoezen. En je bent later aan het terugkijken en denk je, hé, wat een lul is dat? Dus als we weer beginnen vanaf achteraan bij deze rubriek met de beoordeling. We vangen dus aan nummer 100 en ik geef het woord aan de heer Bergsma. Ja, dankjewel. Ik begin met nummer 100. Een paard met een voldoende edelhoofd, een lange hals, valt een beetje achter zijn schoft weg. Heeft wel een sterke bovenlijn, ook een kruis wat goed van ligging is en ook van lengte. Het paard heeft een lang voorbeen. Het achterbeen is wat sabelbenig. In stap zou je wat meer activiteit en iets meer lengte mogen hebben. In draf dan is hij wel opwaarts, maar is hij heel strak in de bovenlijn. Mist hij wat souplesse. Het achterbeen zou dan ook iets meer onder het lichaam mogen worden geplaatst. Het paard krijgt vanwege ras en bouw een 3e premie vandaag, opgenomen in het stamboek. Dan hebben we nummer 61. Een paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Een voldoende lange hals die verticaal geplaatst is. Goede schouderligging. In de rug zou hij iets sterker mogen zijn. Het kruis is lang, maar iets hellend. Ook het paard is licht sabelbenig, maar een paard wat heel goed stapt en lekker door zijn lijf stapt. Het achterbeen werd in draf goed onder het lichaam geplaatst, had ook voldoende zweefmoment. Vanwege goede beweging wordt dit paard vandaag opgenomen in het stamboek Ster met een 2e premie. Dan krijgen we nummer 66. Een paard dat edel is in hoofd is, heeft een voldoende lange hals, een schouder die ietsje steil is, een sterke bovenlijn, kruis zou iets meer lengte mogen hebben. In de paard is de stap ruim en actief, is hij wat voorzichtig in het voorbeen, maar in de draf maakt hij zich opwaarts en zet het achterbeen goed onder het lichaam. Het paard wordt vandaag ook opgenomen in het stamboek Ster met een 2e premie. Dan nummer 60. Ook een paard wat misschien iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Ook iets meer halslengte zou het paard niet meer staan. Schouder is goed van ligging. Sterke bovenlijn. Het kruis is lang, maar iets hellend. Het achterbeen is goed gesteld. Een paard dat heel ruim stapt en goed stapt. Goed door het lichaam. In draf heeft hij een sterk achterbeen. Heeft hij veel zweefmoment. Een paard wat vanwege zijn goede beweging opgenomen wordt in het stamboek Ster met een 1e premie. Ja, dan is nummer 1 ook al bekend. Ook een paard met een veel ras, ook een heel goed exterieur, sterke bovenlijn. Ik zou niet heel veel dingen kunnen benoemen wat ik anders zou willen zien. Het paard zou in stap correcter kunnen zijn, ook wat meer ruimte kunnen hebben. We hebben de stap overgenomen, of de beweging overgenomen van de test. Het paard heeft een hele goede test gelopen. In stap hadden we wat twijfels, maar in draf is dit paard opwaarts. Hij heeft een heel sterk achterbeen, wat goed onder het lichaam wordt geplaatst. Vandaar dat hij vandaag ook een 1e premie krijgt. Gefeliciteerd! So now I have to do it in English. I started with number 100. A nice racial type and good conformation. In walk he could a little more active, and in trot he could a little bit souplesse.
a little bit more surplus because it's good confirmation and racial type. We take her in the stud book with the third premie. Then number 61, a horse with good, a little bit nobler in the head, good upper line, long group, it's a little bit sloping. And walk was roomy and active, and trot is a little bit downhill, but very good using of his hind leg. Number 66, also noble head, good racial type. The conformation is a little bit downhill, but a good walk, active, good to the body. And then trot is uphill, so we take it in the stud book star with a second premie. Number 60, the head got a little bit nobler, the neck got a little bit longer, good upper line, long sloping croup, a very good walk, roomy and active, and in trot is uphill, a good using of the hind leg. Because it's good movements, we take it in the stud book star with the first premie. Number 62 has a very good racial type and very good conformation. The walk was a little bit short, but she had do a very good test. We taken the numbers over from the test, so because the good movements in the test, she is a first premie, a very good confirmation, and also a very good racial type.
baan 2 zijn we bezig met de kroonmerries. Nummer 91 staat opgesteld. In baan 3 willen we graag de laatste groep 3-jarige merries hebben. En volgens mij zijn we ook bezig in baan 1 met de laatste merrieveulens. Dan gaan we daar in die baan het kampioenschap hengstveulens doen. En als we eerste premies bij de merries hebben, ook het kampioenschap merrieveulens doen. Baan 2 hebben we nog 3 kroonmerries. In baan 2 kijken we naar de kroonmerries. En voor deze rubriek geldt hetzelfde. Ze kunnen een uitnodiging krijgen voor de centrale keuring in Harig. Straks in september. En wanneer deze kroonmerries 7 jaar of ouder zijn, dan kunnen ze natuurlijk straks in Harig een gooi doen naar het modelpredicaat.
baan 2. Kroonmerries, baan 2. Inmiddels hebben we bij de Merrieveulens ook al 2 eerste premies. Tirza van Meulenderen en Mathies uit het Velle. De fokker-eigenaar is A. Thomassen uit Lunteren. De veulen zien we dus straks terug voor het kampioenschap nummer 22. En nummer 37, Fien van de Meijkade, een Foeke uit een Pier, zien we ook straks terug. Nummer 37, Fien van de Meijkade, de fokker-eigenaar is W.E. Lokhorst en mevrouw A. Bloemendaal uit Lunteren. Dus 22 en 37 zien we straks terug voor het kampioenschap. Dat gaat allemaal niet zo heel lang meer duren. We hebben nog een paar merrieveulens. En dan gaan we daarna ook direct aanvangen met het kampioenschap Hengstveulens.
Even in draf, meneer Thomassen. Even in draf. Gaat het niet meer? We gaan even zo bij baan 1 kijken. Daar hebben we de laatste merrieveulens in de baan. En daarna gaan we daar ook meteen naar het kampioenschap van de hengstveulens. We gaan dat doen in baan 1. We blijven gewoon in die baan. We gaan daar het kampioenschap doen. We hebben nog 2 merrieveulens te keuren, waarvan er 1 nu in de baan loopt. Daarna gaan we over naar het kampioenschap hengstveulens. De nummers 12 en nummer 14. Dus over een kwartiertje gaan we beginnen daar met het kampioenschap hengstveulens. Inmiddels ook de laatste kroonmerrie in de baan. Dan gaan we die
was de presentatie van nummer 92. Volgens mij de laatste bij deze kroonmerries. We krijgen deze groep zo terug in de baan. Voor plaatsing. En daarna gaan we naar baan 1 voor het kampioenschap Hengstveulens. Bij het kampioenschap Hengstveulens willen we graag straks nummer 12 en nummer 14 terugzien. Dan willen we de kroonmerries in de volgende volgorde terug hebben. 91, 91, 93, 92 en 88. 91, 93, 92 en 88. De jury is eruit en ik geef de microfoon aan mevrouw Zwaga. Ja, een hele mooie rubriek kroonmerries om mee af te sluiten. Catalogus nummer 90 was afwezig. En u ziet hier 4 kapitale merries terug in de baan voor een toelichting. Op de 4e plek, catalogus nummer 88. Een jeugdige, moderne merrie die een mooie halsvorm heeft, hoogbenig is, merrie die voldoende droog beenwerk heeft, merrie die in stap het voorbeen goed wegzet, in draf ook een heel mooi gebruik van het voorbeen, zouden wij misschien nog iets meer ruggebruik mogen laten zien, maar we zien deze merrie graag terug op de centrale keuring. En dat betekent dus dat de 3 daarboven staande merries ook allemaal uitgenodigd worden voor de centrale keuring. Catalogus nummer 92 is een merrie die misschien iets eerder in het hoofd zou mogen, iets meer neklengte zou mogen hebben, voldoende bovenlijn heeft, een merrie die zich enorm opwaardeert in beweging, die krachtig stapt met veel souplesse, in draf veel afdruk toont, veel balans, veel schakelend vermogen en op basis van die beweging zien we haar ook heel graag terug in Harig. Catalogus nummer 93 is een royaal ontwikkelde merrie die veel rasuitstraling heeft, een hele mooie halsvorm, veel behang, veel statuur. Een merrie die een goede bovenlijn heeft, goed in het rechthoeksmodel staat, over droog beenwerk beschikt, een goede schrijnende stap heeft, in draf opwaarts draaft, met veel schakelend vermogen en een krachtig achterbeen. Ook deze merrie zien we graag terug op de centrale keuring. En dan op kop geplaatst, catalogus nummer 91. Een hele evenredig gebouwde merrie met veel rasuitstraling, met correct beenwerk. Een merrie die vlot stapt, mooi vanuit het schouderschap stapt. In draf treedt ze goed aan, veel balans, lijkt misschien iets strak in de bovenlijn, maar een hele positieve presentatie. Ook deze merrie een eerste premie en de koppositie in deze rubriek. Gefeliciteerd met deze mooie groep kroonmerries.
dan krijgen we een eerronde van de kroonmerries die allemaal uitgenodigd zijn voor de centrale keuring straks in Harig in september. Nummer 91. Nummer 93, nummer 92 en nummer 88. Deze 4 merries zien we terug vanmiddag voor het kampioenschap oudermerries. Dus deze 4 merries zien we vanmiddag terug. De hengstveulens nummer 12 en 14 mogen in baan 1 komen. En dan gaan we dus hier het kampioenschap doen. Baan 1 kampioenschap hengstveulens nummers 12 en 14 graag naar de ring. En dat geldt dan meteen ook voor de merrieveulens. Die mogen zich ook al gereed houden voor het kampioenschap. En dat geldt voor de merrieveulens 22 en 37. Die mogen ook alvast naar de vooropstelling. 4 veulens, waarvan 1 beste hengstveulen krijgen en 1 beste merrieveulen. Nummer 12 is inmiddels in de baan en dan graag nummer 14 erbij. Die zien we ook al in de vooropstelling staan. Dus. Merrieveulens 22 en 37 kunnen zich ook al gereed houden. Nummer 12. Talent van de Hogemijnen. Geboren op 8 mei 2022. Een jonge waander. Wapke van Bedem. Ster Sport is de moeder. De moeders vader is Onne. Fokker-eigenaar mevrouw S. Heij Wielens uit de Vragender. Nummer 12. Nummer 14. Nou mensen, vanwege de warmte en 1 microfoon doe ik het even zo. Nummer 72 is een paard wat iets edeler. Ja, weet ik.
Het paard zou wat edeler in zijn hoofd mogen zijn. Heeft een voldoende lange hals. Ietsje week in zijn bovenlijn. Voldoende lang kruis. Paard heeft een mooi lang voorbeen. Paard wat goed stapt, goed door zijn lijf stapt. En ook in draf was hij voldoende opwaarts. Had hij ook een goed achterbeengebruik. Paard wordt opgenomen in het stamboek Ster met een tweede premie. Paard nummer 73, een paard met een voldoende edel hoofd, ietsje zwaar in de hals, een sterke bovenlijn, een voldoende lang kruis. Paard wat goed stapte, goed door zijn lijf stapte. In draf zou hij iets meer souplesse kunnen hebben en ook iets meer kunnen ondertreden. Maar vanwege goed exterieur en veel ras wordt hij vandaag opgenomen in het stamboek Ster met een tweede premie. Nummer 68, een paard met een voldoende edel hoofd. De hals komt iets diep uit de borst, ook ietsje zwaar. Sterke bovenlijn, voldoende lang kruis, goed gesteld achterbeen. Paard wat goed stapt en ook goed draaft, wordt ook opgenomen in het stamboek Ster met een tweede premie. So now in English, a little bit minder loud, because we have a microphone. Number 73 is a horse with a little bit nobler in the head, a long upstanding neck, good upper line, good walk, and also a good trot. So we take it in the stud book star with a second premie. Number 73 is a good racial type, good conformation. The walk was roomy and powerful. In trot, he could a little bit more souplesse and a little bit hind legs more under the body, but because the walk and the trot, because the good walk and the good conformation, good racial types, he started with the second premie. Number 68, good conformation. The walk was roomy and powerful, and in trot uphill. So also studbook star second premie. Talent of Tigo. Dan mag 12 nu inhouden en mag nummer 14 binnenkomen. Komt er maar binnen. Kom. Inmiddels staat nummer 14 voor de jury. De tweede hengstvuller, vorige bekroond met een eerste premie. Tigo van Kleinbeurlink. Jouwe Mal Faber. Fokker-eigenaar Haarblom Rijen. Mag 12 er weer bij inkomen. Nummer 12 mag er weer in. Dan geef ik de microfoon aan de jury.
Het was voor ons erg moeilijk. Het zijn twee hoogbenige lucifers, allebei lichtvoetig. En we hebben het schakelend vermogen de doorslag laten geven. Kampioen is geworden nummer 14. Nummer 14 mag opstellen. Het loopt allemaal een beetje door elkaar met baan 3 en met baan 1. En daar stappen ze weer rond. We willen daar ook doorgaan. Dus we krijgen straks nog wel even een uitleg van Piet over de rubriek 6B. Daar stapt nu inmiddels 6E alweer rond. Nummer 14, kampioen. Tichel van Klein-Weuring. Fokker-eigenaar. Hablo uit Rijen, van harte gefeliciteerd. Nummer 14. U mag rustig nog een keer applaudisseren. Jouwe vader, Tichel van Klein-Weuring. Familie Blom, van harte gefeliciteerd met dit hele mooie heetsveulen. Dan willen we graag de merrieveulen binnenbaan. Een hele mooie kampioen.
je mag nummer 22 wel richting de jury stappen. En dan mag nummer 37 even de baan verlaten. Oh ja. 22 staat opgesteld. Tussen dan de Lunteren. Mathies Maal Velle. De fokker-eigenaar is Anne Thomassen uit Lunteren. De kroon dubbel A, Mary, mevrouw Vrouwtje is de moeder van dit mooie Maryville. De 22e baan verlaten. Dan krijgen we nummer 37 zo in de baan. Fien van der Meijkade. Een dochter van Fouke. De moeder is Ina van Verwalden. Stermerrie uit Pier. En de fokker-eigenaar is Willem Lokhorst en mevrouw A. Bloemendaal uit Lunteren. Nummer 37 komt nu in de baan. En dan mag nummer 22 erbij komen. Nummer 22 mag er weer bij. We gaan weer rondstappen. We hebben er maar 2, maakt niet zoveel uit wie er voorop loopt. Dan geef ik zo het woord aan de jury. Wie de beste van deze 2 wordt. Geef het woord aan de heer Thijssen. Ja, dankjewel Dick. We hebben vanmorgen 19 veulens gekeurd, 19 herrie-veulens. Daarvan zijn er hier 2 eerste premies teruggekomen. We hebben ze mooi rond laten stappen nog eens goed kunnen vergelijken. Het exterieur ook goed kunnen vergelijken. Wij hebben gekozen voor het meest complete, sterke veulen, wat heel goed gebouwd is en ook mooi ruim stapt. Wat ook kan verruimen en schakelen in de draf. Dat is nummer 22. Gefeliciteerd.
2020 mag opstellen. En de Thomas, de eigenaar, komt de baan binnen. De trotse eigenaar van dit hele mooie merrieveulen. Teresa van Meulunteren. Mathies Maal Velle. En van harte gefeliciteerd met dit hele mooie merrieveulen. We gaan zo nog even genieten van een eerronde. Dan gaan we naar baan 3, zo de laatste 3-jarigen gekeurd worden. En dan krijgt het veulen nog een applaus, nummer 22. Kampioen merrieveulens. Heer Thomas, van harte gefeliciteerd met dit hele mooie veulen. En dan zijn we hier klaar in baan 1. Dan gaan we nu naar baan 3 voor de laatste 3-jarige merries. Daarna gaan we snel ombouwen en gaan we naar het kampioenschap. Jeugdkampioenschap en kampioenschap 3 jaar en kampioenschap 4 jaar en oudere merries.
voor de jury, baan 3 is de laatste in deze groep. Nummer 75 is hier afgemeld. Dus dit is de laatste in deze rubriek. Tevens de laatste in de ochtendkeuring. Dan gaan we heel snel zo de ring ombouwen. En dan gaan we daarna meteen door met het kampioenschap. Een verzoek van de organisatie, als u zo een andere plek opzoekt of weggaat, zou u het afval wat om u heen ligt even op willen rapen en in de dichtstbijzijnde prullenbak willen gooien. Mocht er iets om u heen liggen, pak het even op en gooi het even in de prullenbak. ...101A staat opgesteld voor de jury in baan 3. Niet te gek, maar mooi op eigen benen lopen. Dat was de presentatie van 101A. En als ik het goed heb, is dat de laatste in deze rubriek. Dan gaan we hier rondstappen. Dan krijgen we 6-1 in de baan, de rubriek 6-1. De laatste groep 3-jarige merries en dat is de volgorde 77 als eerste
101A als tweede en 101 als derde. 3 merries terug, 77, 101A en 101. Nog even rubriek 6D. Hiervoor. Er zijn 3 merries ster geworden, nummer 68, 73 en 72. Alle 3 hadden een tweede premie. Dus 6D zijn ster geworden 68, 73 en 72. En deze 3 merries hadden alle 3 een tweede premie ster. Zoals u om de baan heen ziet zijn we al aan het ombouwen. Dan gaan we zo na deze uitslag even een paar minuutjes ombouwen en dan beginnen we met het jeugdkampioenschap. En als ik het goed heb, krijgen we daar 40 en 43 weer terug. 40 en 43 krijgen we daar weer terug. Die merries terug in deze rubriek 6. 1. De kop opgelopen nummer 77. Bijschuiving 101A en daarachter nummer 101. Volgens mij is de jury er bijna uit. Als u bij de uitgang zo komt, mag u hand houden. Dan geef ik het woord aan de heer Persman. Dankjewel. 2 microfoons is altijd meer dan 1 en ook wel eens lastig. We beginnen met nummer 101. Een paard met een edelhoofd, heel veel verrond, heel veel rastype. Een sterke bovenlijn, kruis zou ietsje meer lengte kunnen hebben. Een paard wat in stap toch iets meer ruimte zou moeten maken en ook wat meer door het lijf zou moeten stappen. En hetzelfde was eigenlijk in draf een beetje zo. Hij bleef een beetje op voorhand en zou het achterbeen weer onder het lichaam moeten plaatsen. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Dan krijgen we nummer 101A. Die staat niet in uw catalogus. Het paard heeft als vader Zipke en als moedersvader Arnold. Het paard zou iets edeler in zijn hoofd mogen zijn, heeft een voldoende lange hals, ook een goede schouderligging. Het paard is voldoende sterk in de bovenlijn, kruis is voldoende voor lengte, ietsje hellend. Het paard is ietsje neerwaarts gebouwd, maar een paard wat ruim stapt, goed door zijn lijf en in draf. Ja, dan zou hij ietsje opwaarts mogen draven, maar hij zet het achterbeen goed onder het lichaam. Vanwege een goede stap wordt het paard vandaag opgenomen in het stamboek. Ster met een tweede premie. Ja, dan is nummer 77 ook al
zeker van zijn sterschap. Ook een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Heeft een lange hals, iets horizontaal. Een schouder die schuin is, ook lang. Een sterke bovenlijn. Kruis heeft, zou ietsje meer lengte kunnen hebben. Maar ook een paard wat iets in zijn voorbeen iets correcter kon zijn in de stand. Maar stapt te ruim en hij draaft opwaarts met een heel goed achterbeengebruik. Paard wordt vandaag ook sterk met een tweede premie. Gefeliciteerd. So now I have to do it in English. Number 101, horse with a lot of racial type, good conformation with the walk and the trot, good more quality and more roomy, and also the hind legs more under the body. Number 101A, it's not in the book, it's a Sipke Arnold. The walk was very roomy and powerful. In trot he could a little bit more uphill, but hind legs were good under the body. So we give her, because of a very good walk, a star with the second premie. And also number 77, a nice noble head. The neck, a pull of the neck could a little bit longer. The neck is long and vertical, a good upper line, and a very good walk, and also a good trot. The front legs could a little bit more correcter, but overall, because of the good movements, she's star with the second premie. 101A, Sipke maal Arnold. Dankjewel. We gaan even heel kort pauzeren om de ring klaar te maken. Dan gaan we direct door met het jeugdkampioenschap, waar we 2 tweejarigen terugkrijgen.
beetje in voor de nummers 60 en 62, de driejarigen. We gaan eerst het jeugdkampioenschap doen. Daar is vooruitgenodigd nummer 40 en nummer 43. En jullie mogen langzaamaan de paarden klaarmaken. De baan is klaar. En daarna gaan we meteen door met het kampioenschap. Driejarigen. Dat zijn 60 en 62. En dan krijgen we kampioenschap 4 jaar en oudere merries. 80, 85, 86, 88, 91, 92 en 93. Wij willen graag de nummers 40 en 43 naar de baan voor het jeugdkampioenschap. 2 tweejarige merries. De driejarige merries nummer 60 en 62 mogen ze ook al rustig aan gereed maken. Mooi, we gaan beginnen met het middagprogramma. Zoals u allen weet, door de warmte werken we wat sneller door. Vanmorgen wat eerder begonnen en we gaan geen pauze houden. We gaan meteen door. De veulenkampioenschappen hebben we gehad. We gaan nu over naar het jeugdkampioenschap, enters en twenters. Dan krijgen we een kampioen en een reservekampioen. En daarbij krijgen we nummer 40 en nummer 43 in de baan.
nummer 40. Nine van het Rijtfield, geboren op 3 maart 2020. De vader is Tiede. De moeder is Veerle van Schaefer, stermerrie uit Taken. De fokker is Nieuwe Wiersma uit Damwoude. En de eigenaar is stalgeloper uit Berkel en Rodenrijs. Nummer 43. Maaike van het Kempke. Tiemen is de vader en de moeder is Geertje van het Kempke, een stermerrie uit Jenze. Fokker-eigenaar M.J. Vrieze uit Neder. Volgens mij mag 43 even zo de baan verlaten en mag nummer 40 nog 1 keer opstellen voor de jury. Hoeft niet op te stellen. Jullie mogen meteen zo daar bij de ingang-uitgang beginnen te draven. Nummer 40. En ze zijn nu uitgenodigd voor de kampioenscheuring, dus ze mogen ook rustig een applausje hebben. Dankjewel, nummer 40. De volgende keer even een hele ronde draven. Nummer 43. Maaike van het Kempke. Timmerman Enze. En dan mag nummer 40 er weer bij inkomen. Gaan we even op catalogus volgorde rondstappen. En dan geef ik de microfoon aan mevrouw Zwaga. Dankjewel, Dick Brummel. 2 hele mooie Twenters. Lang gelijnd, modern. U kunt zien, ze presenteren zich hier weer eerste premie waardig. We gaan een kampioen uitroepen. En die kampioen die onderscheidt zich van de reservekampioen in een betere stap. En ook een iets meer gesloten model. Jeugdkampioen van de Fokdag hier in Amdelden 2022 is geworden catalogus nummer 40. En een hele mooie reservekampioen in nummer 43. Dankjewel Sabine. 2 hele mooie tweejarige merries. Met als kampioen nummer 40. En misschien stellen we even op naar de andere kant. Het meeste publiek. Soms veranderen we dingen erin. Kampioen krijgt een heel mooi wandbord van de heer Vrieling uit Jonkersvaart. U kunt ook even naar hem toe gaan, want dan wordt de naam erop gezet. Nummer 40 op kop. Tiede Maaltaken. Nine van het Rijtfield. En nummer 43, Maaike van het Kempke, Timmerman Jensen, reservekampioen. Fokkers eigenaren van harte gefeliciteerd. En deze medisch zien we straks ook nog terug voor het algeheel
jury van de driejarigen van vanmorgen inmiddels al zo naar het midden komen voor het kampioenschap driejarige merries. Daarvoor zijn uitgenodigd nummer 60 en nummer 62. Even mooie foto's. Twee prachtige merries. Nummer 40 en nummer 43, kampioen en reservekampioen. En deze twee zien we dan straks ook weer terug voor het algeheel kampioenschap. Volgens mij zijn de foto's gemaakt. En gooien we een mooi kampioensmuziekje er zo onder. Volgens mij kunnen we beginnen met de ereronde. We zijn nog even aan het vergaderen, maar volgens mij beginnen we gewoon met de ereronde. Nummer 40, kampioen. Nummer 43, reservekampioen. En even een muziekje eronder. Van harte gefeliciteerd, fokkers en eigenaren. Geef ze nogmaals een applaus. Dan willen wij graag nummer 60 en 62 richting de baan. En ook de jury die vanmorgen de driejarigen gekeurd hebben, die willen we daarbij hebben. 60 en 62. De jury komt inmiddels in de baan, dus dat houdt ook in dat we deze twee paarden in de baan willen hebben. Het mooiste is op catalogsvolgorde, dus eerst nummer 60 en dan nummer 62. Nummer 60. Jiva van de Keppelse straat. Mijnte. Onne. Uniek van de Keppelse staat. Het is een stermerrie uit Onne. De fokker-eigenaar is Sander Putman uit Laagkep. Even een ronde stappen en dan mag je eerst op. Of overgaan in draf. Nee, of niet? Niet opstellen, we stappen gewoon rond. We stappen gewoon rond en dan mag straks 62 de baan verlaten en mag nummer 60 aanvangen in draf. Nummer 62, Lopke van de Wil. Al een triple A merrie, Alwin Maldeutschen. De fokker is H.J. en O. van der Bijl uit Veenendaal. En de eigenaar is Willem Lokhorst uit Ederveen. Mag 62 de baan verlaten. Wachten we even met nummer 60.
60 aanvangen, graag een hele baan draven. Jivana van de Keppelse staat Mijnte maal Onne. ...60 heeft inmiddels de baan verlaten en daar komt 62 Lopke van der Wiel. Alwin Alboysen. En dan mag 60 ook weer binnenkomen. 60 mag weer binnenkomen stappen. Dan stappen we weer even rond in catalogusvolgorde. Volgens mij is de jury eruit. Dan geef ik de microfoon aan de heer Bergsma. Ja, dankjewel. Dit was, er zijn gelukkig 2, maar het was niet een hele gemakkelijke klus. Je hebt een paard wat heel goed in het type staat. Ook een merrie met veel ras. Goed hart en beenwerk, een goede hoek in het achterbeen. Je hebt een merrie die ietsje neerwaarts is gebouwd. Een paard wat heel goed stapt, taktmatig stapt en ook in draf een heel goed achterbeen heeft. Ja, dan ga je wat plussen en minnen en dan denk je toch op een gegeven moment, we hebben beweging altijd voorop staan in ons stamboek. Ruimte en kracht, makkelijk beweging, dan vergeef je hem dat hij iets neerwaarts is gebouwd. Wij kiezen dus toch voor de paard met de zuiverste stap en ook een hele goede draf, nummer 60 kampioen en nummer 62 reserve. Kampioen en nummer 62 reservekampioen. Deze 2 paarden zien we terug straks voor het algeheel dagkampioenschap. Nummer 60 in eigendom van de familie Putman. En de reservekampioen nummer 62 in eigendom van Willem Borghorst.
applaus. Dan mogen de 4 jaar en oudere merries zich al naar de vooropstelling begeven. De 4 jaar en oudere merries, graag naar de vooropstelling. 80, 85, 86, 91, 92, 93 en 88. 4 jaar en oude merriekampioenschap gaan we zo weer aanvangen. Maar we gaan eerst genieten van deze ereronde. Deze 2 prachtige 3-jarige merries. Nummer 60 en nummer 62. Kunnen we aanvangen met de ereronde. Met op kop nummer 60, kampioen en reservekampioen nummer 62. Geef ze een applaus. Deze 2 merries zien we zo terug voor het Alveldagkampioenschap. Zet ze er even lekker in de schaduw. Laat ze even op adem komen. Graag de oudere merries richting de baan. Vier tot en met 6 jaar naar de baan. En ook de jury in de baan. Nummers 80, 85, 86, 88, 91, 92 en 93. Krijgen we een grotere groep binnen, even als het kan in catalogus volgorde. Even wachten of ze er allemaal nog zijn. 80, 85, 86, 88, 91, 92 en 93. Volgens mij hebben we de groep compleet en mag nummer 88 binnenkomen.
jullie ze nog een keer kan kijken in de groep. Nou, nummer 80, even hand houden daar. De anderen mogen even de baan verlaten. We hoeven niet meer op te stellen voor de jury, we kunnen zo meteen in draf de baan binnenkomen. Ze zijn allemaal uit de baan. Dan krijgen we nummer 80 weer in de baan, in draf. Bibi van der Vaart, Bartelema Volkert. Nummer 80. De volgende in de baan, nummer 85, Biep van der Lansink. Alwin Maal Beert, voor de eigenaar Loman uit de Sikkelburg. Nummer 85. Dan mag nummer 86 komen. Elkje van Zorg en Genot, Alwin Maal Onne, de heer M.A. Zweren, het Zon en Breugel is de fokker en eigenaar. Nummer 86. Nummer 88, Victoria van Zomerstaten, Norbert Malonne, fokker-eigenaar Zomerstatenbed in Nijs-Herenland. Nummer 88. Mag nummer 91 komen. Wolkje van de Zonne. Dubbel A Kroonmerrie uit Alwin. Corine Zets, de preferent is de moeder. Het is een dochter van Lodewijk. Fokker Johan Onderdijk uit Zwolle en eigenaar is Friesenstal HMV uit Olst. Nummer 91. Mag nummer 92 naar de baan komen.
Nummer 92. Salvador van de Bijen. Triple Kroon. Hessel maal Jasper. Fokker naar Ozinga uit Boyo. En de eigenaar is Stien Thomassen uit Lunteren. Imke van de Vechtdalhoeve, Kroondela, Velleman Sapen, Fokker is Kloppenberg uit Dalsen en de eigenaar is Leanne Kloppenberg uit Dalsen, nummer 93. En dan mogen ze allemaal weer binnenkomen in. U mag alle weer binnenkomen in stad. We gaan kijken, ook 2 blijven over voor het kampioenschap. Wie wordt er kampioenschap 4 jaar en ouder? Wie wordt de reservekampioen? En dan houdt het in dat de 3-jarigen en de jeugd zich alvast klaar kunnen gaan maken. We gaan hierna meteen door naar het dagkampioenschap. Wat doet u dan? Ja, groot hoor. Er blijven er 2 over. En helaas nummer 80 moet de baan verlaten. Nummer 85 is ook al bij de uitgang, maar mag nog binnen blijven. Nummer 86 mag de baan verlaten. Nummer 88 mag de baan verlaten. Nummer 91 mag binnen blijven. En dat houdt in dat 92 en 93 de baan mogen verlaten. We hebben er nog 2 over. En daarbij geef ik de microfoon aan mevrouw Zwaga. Die zal deze van het commentaar voorzien. En welke kampioen wordt. En de reservekampioen. Dankjewel Dick. Een hele mooie groep eerste premiepaarden die we allemaal weer terug gaan zien op de centrale keuring in Harig. Nog even vermelden catalogus nummer 92 die opviel vanochtend al door zijn sterke draf en nu in de kampioenskeuring weer. Dus een eervolle vermelding. We hebben nog 2 paarden terug hier in de kampioenskeuring. En het zijn 2 goed stappende paarden. Paarden die ook in draf veel functionaliteit laten zien. Moderne paarden met goede bovenlijnen. Kampioen wordt de Merrie. Die ja, daar net een stukje meer luxe uitstraalt. En in draf heel veel functionaliteit toont. Kampioen van de 4 jaar en oudere Merries wordt catalogus nummer 91, reservekampioen 85.
Dankjewel. Als eerste mag opstellen nummer 91. Bij de 4 jaar en oudere merries een hele mooie groep eerste premiepaarden die we graag weer terugzien op de centrale keuring in Harig. 2 paarden overgehouden. Even een eervolle vermelding voor catalogus nummer 92 die wederom een excellente presentatie gaf in de draf. Van deze groep is kampioen geworden catalogus nummer 91 met een hele mooie reservekampioen in catalogus nummer 85. Boltje van de Zonne 91. De kampioen 4 jaar en oude merries. En nummer 85. Reservekampioen. Piep van de Lansing. En de eigendom van de familie Lohman. Deze 2 merries kunnen zo bij de baan blijven. We willen graag de jeugd, de 2 Twenters naar de vooropstelling en de 2 3-jarige merries naar de vooropstelling. Dan gaan we meteen door met het algeheel dagkampioenschap. Maak de ronde niet te groot in deze ronde. Want jullie moeten zo weer aan de bak. Het is warm. Graag de 2-jarige merries en de 2 3-jarige merries naar de baan. Precies al aankomen. Maak even een heel klein stukje eerronde. Uitgang mag wel even open, uitgang mag lopen. We doen niet een te grote ronde, want deze paarden zien we zo nog een keer weer terug voor het algeheel dagkampioenschap. Maar u mag zo rustig een applausje geven, nummer 91 en nummer 85. 2 hele mooie kampioenen. Dankjewel voor de presentatie. Fokkers eigenaren van harte gefeliciteerd. Maar jullie mogen zo weer aansluiten bij de anderen. Wil ik graag even de kampioensjury in de baan. En dat is Sabine Zwaga, Piet Bergsma en volgens mij Jolanda Sloetjes. Eventjes op adem komen. Maar we gaan het ook niet te lang maken. De Twenters, 40 en 43, mogen zo binnenkomen stappen. Daarachter 60 en 62. En dan 85 en 91. Dan hebben we alle kampioenen en reservekampioenen in de ring. 6 hele mooie paarden. Dan stappen wij zo rond.
40 mag zo gaan draven, maar eerst even wachten dat de rest de baan verlaten heeft. Dus vanaf 43 even de baan uitgaan. En neem even rust op de tijd. En dan mag 40 zo in draf binnenkomen. Nummer 40 mag binnenkomen in draf. Nummer 40, de jeugdkampioen van vanmorgen. En natuurlijk mag u applaudisseren. Lieden van de tijdrit. Tiede maal taken. ...40 de baan verlaten. Dan mag de volgende binnenkomen. Nummer 43, Maaike van het Kemke, 10 maal Jensen. En dan mag nummer 60 binnenkomen. Jiva van de Kertse staat. Mijnte mal Onne. Dan krijgen we nummer 62. Lopke van der Wel. Alwin mal Deutschen. Dan krijgen we de volgende nummer 85. Piep van het Lansink. Alwin maal Beert. Nummer 91. Wolkje van de Zonne, Alwin van Lodewijk. Eigendom van Vriesenstal HMV Olst. Mochten jullie weer in catalogus volgorde binnenkomen stappen,
geef ik het woord aan de jury. We hebben er nog 6 over. En dat zullen er eindelijk 2 worden. En daarbij geef ik het woord aan de heer Bergsma. Ja, dankjewel. Er waren maar 1 kampioen en de andere geen kampioen. We hebben 6 hele goede paarden terug in de kampioensring. Waarbij nummer 40 vandaag even mag blijven nog. Mag nog even in de warmte. Nummer 43, u wordt bedankt. Luxe paard, terecht in de kampioensring. Maar helaas, er waren een paar die iets beter waren. Dan hebben we nummer 60. Die laten we nog even blijven. En nummer 62, ook een heel mooi gemodelleerd paard, die mag ook de baan verlaten. En hetzelfde geldt voor nummer 85 en nummer 91. We gaan het niet langer maken dan nodig is, want het is behoorlijk warm. Dan hebben we 2 over. En dan beide paarden die heel goed stappen en ook paarden die heel goed draven. En dan kies je toch iets voor het iets betere exterieur. Een paard wat iets meer modern gebouwd is. Dus nummer 40 kampioen en nummer 60 de reservekampioen. Gefeliciteerd. Nummer 40, kampioen het Twente, de jeugdkampioen, maar algeheel dagkampioen. En een mooie 3-jarige Jiva van de Keppelse Staat, nummer 60, reservekampioen. En als het dan goed is, krijgen we zo het Wilhelmus. Eerst even de felicitaties in ontvangst. Nodige foto's moeten worden gemaakt. 2 hele mooie paarden. Een verzoek aan de organisatie, als u zo weggaat, kijk even om u heen of er nog afval ligt. Neem dat alstublieft even mee. En ook de bankjes die tegen de postrand staan, zouden we graag even bij de tent willen hebben. Dus als jullie straks, als het mogelijk is, even de bankjes mee willen nemen en het afval een beetje willen opruimen, dan wordt het voor de vrijwilligers ook iets gemakkelijker. Het is warm en als we het met z'n allen even doen. Daarnaast wil ik alvast iedereen bedanken. Het was een warme dag, maar wel een zeer geslaagde dag. Een uur eerder begonnen, denk ik, heel verstandig. We zien het ook een beetje aan de paarden. Ze zijn wel een beetje op het einde. Maar we hebben 2 waardige kampioenen. De kampioen van de jeugd pakt het algeheel dagkampioenschap nummer 40. Lina van het Rijsfield. Nummer 60. Jiva van de Keppelse Staat. Reservekampioen. Dan gaan we over naar het Wilhelmus.
gefeliciteerd, fokkers, eigenaren. Dank aan iedereen, de fokvereniging, de vrijwilligers, de trainingsstallen, de juryleden. Dankjewel iedereen. Ik zie het al gebeuren bij een aantal mensen. Neem even de bankjes en alles mee naar de tent. Dan hoeven straks de vrijwilligers niet het hele veld meer over te sjouwen. Vele handen maken lichtwerk. Dankjewel en we gaan genieten even van een hele mooie ronde met een echt muziekje eronder. Dan gaan we nog 1 keer. En geef ze een applaus. Nummer 40. Winnaar van het uitzicht. Nummer 60. Viva van de Keppeltukker. Dankjewel iedereen en iedereen wel thuis.